Zowel leden van de coalitie als oppositie staan erop dat de overheid de samenleving beschermt tegen gokhuizen en weddenschapkantoren. NDP-parlementariër Melvin Bouffa stelde vandaag tijdens de behandeling van de wet op casinowezen, wet casinobelasting en de wet toezicht en controle kansspelen, dat bettingskantoren en gokhuizen een grote aantrekkingskracht hebben, wat hij pracht en praal noemt. En hiertegen moet de samenleving worden beschermd. Van sportbetting, alle mooi, alle pracht en praal, van allerlei bettingspelletjes die zogenaamd heel onschuldig komen, alle mooi, alle pracht en praal, die rijden door de straat in Paramaribo, voorzitter. Overal is, als je naar die lichten kijkt, alleen maar op de voorgevers van die casino's. Het lijkt alsof je blind wordt gemaakt om naar binnen te gaan. En als je eenmaal in het rijtje staat, wanneer je niet meer in het rijtje staat om naar binnen te gaan, ben je dan niks meer hoor. Als je nou ID-kaart hebt of niet, Jobsa, dat is de realiteit. Ik weet niet eens of men naar leeftijden kijkt. Ik weet niet eens of men kijkt naar de fysieke status van de persoon, mentale status van de persoon. Ik stak alles aan het tel voor ze en ik denk dat er daar bescherming voor nodig is. Bouffa stelt dat er een strenge controlemechanisme moet zijn voordat iemand een casino kan binnentreden of een bettingshop. VHP-parlementariër Mohammed Mohab Ali is ook de mening toegedaan dat er meer gedaan moet worden aan bescherming van het volk tegen dit fenomeen. Misschien moet het gokken en betten moet het ontmoedigd worden. En ik eenmaal we vergelijken met andere landen. Ik heb begrepen dat Nederland bijvoorbeeld bezig is om reclame van gokken te verbieden. Misschien moeten wij dat ook gaan bekijken. En sponsoring van sportactiviteiten en andere activiteiten. Misschien moet dat ook bekeken worden hoe wij eigenlijk de samenleving kunnen beschermen door het gokken en betten te ontmoedigen. Diverse DNA-leden hebben de regering geattendeerd op de vele gevolgen van gokverslaving. Daarbij hebben zij de regering ook gevraagd hoe het groter wordend probleem van gokverslaving zal worden aangepakt.